allemaal. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Werner Vocht. Ja, jullie gaan weer een weekje met mij mee. En ik heb een ritje van net onder Valence beginnen. En dan zo naar beneden tot aan Niem. 9 adres om te lossen. Dus een aardig ritje. Het is dan maandag. Ik ben met Michel en met Jeffrey op weg naar Ville France. Ja, daar rijden wij eigenlijk altijd naartoe met een rijdagje. En dan gaan we er morgen al beginnen. Dus ik zou zeggen, veel plezier met kijken. Ik zit net even te kijken, Mies, maar ik moet nog 339 kilometer naar de eerste. Aan het ouwe, laat maar gaan. Ik zet dat ding hard en ik zet de muziek hier aan. Hij doet maar gelijk. Dat is het lastig aan. Als je met z'n drieën rijdt, dan blijft er altijd eentje over natuurlijk. Want dan heb je straks ook zoiets van, nou ja, ik kan er in gaan lopen grijpen. Maar dan praat je net niet zo over iemand heen. Want hoogstwaarschijnlijk, mijn eerste adres is dan vanuit daar zo. Drie kwartier of zo, een uur, drie kwartier. Dat is wel te doen toch? Jawel. Maar ja goed, je zit met die files in de drukte natuurlijk, hè? Ja, maar dat zei ik al. Ik kan normaal om 7 uur wegrijden als het morgen wordt, maar dan zit ik met die ring van Lyon. Dat ik om 6 uur wegrijd. Ja, dan heb ik waarschijnlijk ook wel een klein beetje file, maar dan heb ik in ieder geval meer speling. Ik moet bij die tweede ook voor de middag zijn, nou is dat niet zo'n probleem hoor, dat ligt niet slecht van elkaar af, maar ik wil er morgen nog eigenlijk wel even een paar los. Ja, inderdaad. Oh, Mies, morgen jong. Oh, je hebt dorst, hè? Ja, moet je even doortrappen. Zeg maar wel goed. En je kan wel zeggen, want ik heb met Frans gesproken. Ik hoop voor jou, vriend, ik hoop voor jou. Hé, wat? Ik zeg niks. Nou, nu opeens niet, oké. Maar heb je nou weer vakantie volgende week dan? Nogmaals, ik hoop voor jou, vriend. Ik hoop voor jou. Ik snap niet waar je al die snippeldagen vandaan als jij koopt je oven of zo van een ander. Dat prikt wel in jezelf trouwens, Pik. Aan de rechtse kant. Ik weet niet wat het is. Het is niet Jeroen volgens mij. Het is een hoekje. Serieus? Ja, dat is echt serieus, ja. Hoe moet ik het zeggen? Ja, ik kom er ineens wel even. Een beetje tussen die fietsenvanger van die trailer en je achterwiel. Daar zo'n beetje tussen. In jezelf, hoor. Dat prikt iets in. Straks even kijken. Door jezelf heen prikt. Zonde. Ja, zeker zonde.
Nou, we staan op Vierde Frans. Dus ik ga mijn bed even opmaken en mijn spulletjes opruimen. En dan een babbeltje maken met z'n allen. En dan straks maar even het terrasje pakken. Morgen weer verder. Nou, we zitten er jongens. Fijne avond. Proost. Kijk eens zo raar, zeg maar. Oh, er komt nog iemand aan daar, zo die we kennen. Maar hij ons niet. Ja, die wil ons niet kennen. Die komt niet bij zitten. Jawel, hoor, straks wel. Ik denk dat Frank zijn lapje vergeten was. Ik denk het ook, ja. De telefoon niet op te sturen. Ik denk van mooi in die oude. Ja, dat moet tegelijkertijd gelijk. Ik zeg niks. Knippen. Ik ga zo naar bed. Zo, morgen. Ja, voor mij is het weer morgen. Dinsdagmorgen zijn we 7 uur. Na een gezellige avond en een goede nachtrust. Ben ik om 6 uur weer begonnen in Vierde Frans. Ja, Michel die was al weg. Die moest eerder weg. Jeffrey die was al wakker en die zou een half uurtje later vertrekken. Ja, ik ben dus gewoon om 6 uur gaan rijden. Even maar opgefrist binnen, een bakje koffie gehaald. Ja, dan zou ik rond 10 vraag bij mijn eerste klant moeten zijn. Mijn eerste losser. Dus nou, dat is mooi op tijd. En dan maar kijken hoe de rest van de dag loopt. Ja, weet je, ik heb 9 klanten. Ja, het enige wat ik kan doen is op tijd bij de eerste zijn. En afhankelijk van de snelheid van sommige klanten, ja, loopt de dag verder. Dus. Ja, ik kom vandaag toch niet leeg, dus dat. maar dat geeft ook niks. Het is pas dinsdag. Ik heb nog 4 dagen die ik moet vullen. Dus dat scheelt, maar het is een aardig stijl heuveltje. Dat is leuk zo, die klimmetjes. Ja, je ziet nog eens wat, hè. Hij heeft wel zijn power nodig. Ja, ik heb niet zo heel erg veel laai. Ik zit net niet aan de 20 ton. Maar het gaat aardig, aardig stijl omhoog, dat is een power toch wel even nodig hebben.
eens even kijken, want dan zou ik hier aan de linkse kant moeten zijn. Volgens de gegevens. Maar hoe kom ik daar? Nou, dit is het niet in ieder geval. Even kijken. Ja. Dat is het wel. Is er weer uit. Dat was één pallet. En mijn oplegger, die hing helemaal scheef. Dan ben ik gisteren aan het kijken geweest wat het nou kan zijn. Een bandlek of een lekker luchtballig. Maar dat was allemaal niet het geval. Toen ben ik mijn papieren nagekijken. En dan staat er gewoon op dat die ene pallet 2900 kilo weegt. Dat was een machineonderdeel. Ja, en die staat helemaal achterop. Ja, en dan hangt je oplegger inderdaad scheef. Maar hij is er nou uit. En nou gaan we 80 kilometer rijden naar de tweede. Zendingen. Eén keer 10 pallets en één keer 1 pallet. Dan ben ik 7 ton bij elkaar, dus dat schiet aardig op. Dan ben ik er al 10 ton kwijt. Maar ja, ik heb nog maar 2 klanten los dan. Ja, hier moeten we even op de parking en dan even binnen aanmelden. Het is niet druk, dus dat scheelt hopelijk ook wat.
meestal moet ik aan de achterkant van, tenminste de keren dat ik er ben geweest, moet ik aan de achterkant van de pand lossen. En dan kun je niet zien of dat, je, of dat er iemand ja, aan het lossen is. Dus dat is even afwachten wat ze zeggen. Ik ga hem even aanmelden, mensen. Nou, zoals ik al zei. Ik ga gelijk naar binnen, er is niks te doen. Dat gebeurt hier volgens mij eigenlijk nooit meer. Helemaal prima. Nou zou de slagboom open moeten gaan, anders geeft het zo'n rommeltje dat die slagboom kapot gaat, maakt me niet zoveel uit, man. Schade aan motor vind ik erger. Ik moet eigenlijk een half uurtje vol zien te krijgen hier zo. Dan heb ik gelijk mijn pauze er weer op staan. Ik hoef er toch zelf niks aan te doen. Even de deuren open en die mensen die lossen hem, dus prima. Even de deuren open. Even tegen het dokje aan pletteren. Dit knip ik er even tussenuit. Moet dat gewoon in één keer kunnen. Nee, zo flauw ben ik dan ook weer niet. Prima. Nou, ik heb inmiddels gelost, of ik ben gelost. Het is 10 uur. Ik moet nog een kwartier blijven staan. Ja, dat schiet niet op hier. En als ik hier een kwartier blijf staan, dan ben ik om 11:55 bij mijn volgende klant. Dat is ja, een beetje ten oosten van Avignon. Dat, ja, dat is niks. Dat ga ik niet doen, ik ga gewoon rijden. Ik had 3 uur gereden, ik ga gewoon rijden en ik ga gewoon onderweg een 3 kwartier of een uurtje pauze maken en een bakje koffie drinken en een boterhammetje eten. Want ja, hier blijven staan heeft het nut. Ik kom dan hoe dan ook op de middag aan. Dus ja, die lossen dan toch niet, dus dat wordt toch na de middag. Dus ja, prima, dan gaan we gewoon rijden en ergens een bakje koffie scoren straks.
We hebben tegenwoordig een bordcomputer op de telefoon. Maar dat is nog in de testfase, dus we schrijven er even mee. Ik had mijn lijst al ingevuld, dat heb ik dus verkeerd gedaan. Eerst gaan we pauze houden. En daarna gaan we lossen. Nou, hier gaan we het bos in of zo. Even er doorheen. Maar ik moet, kijk, daar staat hij. Ik moet daar al staan, of moet. Ik heb ADR geladen en dat moet hier op een aparte parking. Dus ja, dat is dan een stukje langer wandelen. Maar ja, ik heb nou even de tijd. En ik heb net gezien, ik kan er maar 4 lossen vandaag. Want mijn 5e die is tot 12 uur. Ja, het is nu 11 uur en ik moet er eerst nog 2 lossen. Nummer 3 en 4. Dus nou ja, prima. Rustig blijven. Nou, ik heb een bakkie. Dus dat is in ieder geval al geregeld. Dan ben ik weer aan de wandel terug naar de auto. En om even een spelletje te doen en een boterhammetje eten. Even mijn pauze volmaken. En net na de middag bij die klant. En dan heb ik er daarna nog eentje die ik kan lossen vandaag. De 5e, ja, dat gaat niet dus. Dat wordt morgen. Maar dat ben ik alsnog morgen wel leeg hoor. Maar goed. Dan ja, zal hij ook nog een keer vol motten. Maar dat zal ook wel goed komen, denk ik. Zo, we hebben een uurtje pauze gehad. Ik heb dat expres gedaan, want ik ben nu, als ik doorrij, het is 10:50. Als ik doorrij, ja, dan ben ik er om 1 uur. Ja, dan is die man nog steeds niet open, denk ik. Meestal zal het niet wel eten tot 2 uur, dus we zien het wel. Ik had er om 12 uur kunnen zijn, weet je wel, maar dan, ja, dat heb je nut. Dan ook lekker de tijd een beetje aan mezelf. Dat is beter. Nou, ik ben nog geen half uur aan het rijden en dikke file. Er is een ongeluk gebeurd blijkbaar. Dus ja, we lopen nu een kwartiertje uit. Nou ja, ook niet erg. Daar kan je ook niks aan doen, dus ja. Zitten we hier al in wegwerkzaamheden en dan moeten we naar 1 baan. Want er is een ongeluk gebeurd. Maar... oh! Ik zag alleen die ene vrachtwagen maar staan. Allemachtig, jongens. Ai, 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 ai. Zo. De cabine is er helemaal af, jongens. Hè. Die is helemaal getordeerd. Zo mensen, dat zag er even uit. Die cabine die was gewoon 30, 40 centimeter helemaal omgezet. Ik weet niet hoe dat hij het gedaan heeft, maar... of hoe dat het gebeurd is natuurlijk. Ja, die ene die heeft stilgestaan, maar hier, er zal wel file achteraan hebben gestaan, maar... of voor hebben gestaan. Maar ik zag in ieder geval allebei de chauffeur staan, dus ongedeerd. Tenminste... geen lichamelijk letsel zo te zien. Dus dat is dan weer een geluk. Ja, die auto is wel weer te vervangen, maar... beter dat je het zelf niet meemaakt natuurlijk, maar goed. Het ongeluk zit in een klein hoekje. En dat was net een klein hoekje, zeg maar.
was dat? Het is 22, 23 graden nou. Begin mijn airco in één keer terug te koelen, maar dat is niet zo heel erg prettig nog. Oh, ik had dat trouwens ook nooit kunnen zien, want ik moet die rotonde recht over. Kan dat? Ja. Mag niet. Maar ik moet toch die kant op. Hallo, lokaal verkeer mag wel. Ik moet er zijn, ja. Ja, ik ben niet goed. Ja, ik ben wel goed. Ik ben bij het goede bedrijf. Alleen ik moet even een rondje rijden, want ik moet aan de achterkant zijn. Nou, best. Ik denk dat ik er nog eentje kan doen, dat is altijd ver ophouden. Dan heb je Tieners Grasmaaier ook nog. Maar bonjour. Oui. Et après? En français? Oui, petit. Pour plaisir, après vous venez ici pour être la température. Ok, merci. Nou, ik moet even een formuliertje invullen, die auto op de parking zetten in verband met COVID. En dan gaat die mevrouw mij even temperaturen. Echt jongens, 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 maar goed. Dat doen we dan maar even. Ik heb tijd zat nou. Nou, het is niet voor hier, natuurlijk. Nee, kom je aan hè? Dat is niet voor mij. Nou, maar voor mij is het ook niet. Ik kom het alleen maar brengen. Moet je naar de andere kant van de fabriek. Oké. Okay. Nou, ik heb hem even gelost. Nou, dat is maar één pelletje, dus ja. Dan moet ik naar eentje die eigenlijk maar tot 12 uur open is. Als het niet te gek ver hier uit de buurt is. Op mijn papier is het altijd dat het 5 uur open is. Ga eens erop, denk.
Ik zou gewoon 4 uur kunnen zijn. Gas geven dus. Salindre inmiddels bij het klantje wat eigenlijk maar tot 12 uur open was, zo maar papieren, en volgens de CMR tot 5 uur. Op Google kon ik niks vinden. Dus ik ga het zo wel zien, denk ik. Hoop ik dan in ieder geval dat ik iets ga zien. Ik weet niet, er is weinig te zien op Google ook eigenlijk op deze weg, maar goed, we gaan het meemaken, het komt goed. Hier zit dat bedrijf, maar nou is nog de vraag hoe dat ik er moet komen. Even maar gaan aanmelden en ik denk dat ik gewoon door ga rijden. En ook hier zitten we gewoon goed. 10 voor 4. Mooi jongens, dat ik deze nog uit heb, dat is wel een voordeeltje denk ik. Mensen, die is eruit. Ja, ik kan gewoon niet alles laten zien, hè? Dus nou, dat snappen jullie ondertussen wel. Ik ga nu naar de volgende. Dat is maar 28 kilometer van hier. Ja, wie niet wacht, die niet wint, zeggen ze wel eens. Dus ik wil het. Dan ben ik er net voor alle 5, 2 pelletjes. Ik ga het toch even proberen. En anders zit er vlakbij wel een restaurantje, dus dat komt het ook wel goed, maar ja. Wie niet wacht, die niet wint, hè? Ik vind dit eigenlijk een beetje een rare route, maar goed. Ja, het staat wel aangegeven, dus. Dat nou helemaal wijs is om hier met de vrachtwagen langs te gaan, dat betwijfel ik ook niet. Oh, hier ben ik alles geweest, ja. Ze wilde aan huis,
Als ik wil hem maar nog lossen, twee pallets. Dat is mooi. Alleen is een beetje lastig inkomen hier zo, dus ik moet even achteruit. Het loopt hier allemaal, stijl tegen een bergwand op. Dat is een leuk adresje. Ik ben hier in het verleden wel eens geweest, dat is echt al heel lang geleden. Een beetje lastig putje. Zo hier ergens een restaurant moeten zitten. Maar ik denk dat ik er al eens geweest ben dat die gewoon helemaal dicht is. Dus ik denk dat het weer niet goed komt nou. Dat is een beetje jammer. Hoewel, nee. We zijn open. Ja, er staat vrachtwagens, jongens. Hé. Oh, dit is goed. Dit is helemaal goed. Gewoon. In Nîmes, die heb ik net gelost. En we gaan nu in Saint-Étienne moet ik gaan laden. Dat is een kleine 300 kilometer rijden, dus ik zet hier even de pauze erop. Dan kan ik me in één keer doorknallen. Dus, ja, op de camper op.
een eindje voorbij Saint-Étienne de binnenlanden in. Ja, dat... Dan moest ik tussen 2 en 3 laaien, volgens de lijst, dus het is 2:30. Dat heb ik goed gedaan. Hey, bonjour. Bonjour. La température? Allez. Super, merci. C'est bon? Ouais. C'est bon. Pas un Eskimo? Et non, dommage. Non. Allez, merci. Hein. Bon après-midi. Bon après-midi. En dan kennen ze laaien. Dus even 1/2 uurtje wachten, want ja, daar stond een andere auto voor. Nou ja. Ik ben weer aan het rijden en ja, de kar is vol, dus ik ga weer richting Nederland. Dus ik zou zeggen, tot de volgende vlog. Prettig weekend. Houdoe!